schaut hervor bei dir. Unser Loblied schaut hervor, unser Loblied schaut hervor, unser Loblied schaut hervor, Gott bei dir. Halleluja, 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 unser Gott. Halleluja, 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 unser Gott. Und wir sind nicht alle Zeit, und wir sind nicht alle Zeit, und wir sind nicht alle Zeit bei dir. Und wir sind nicht alle Zeit, und wir sind nicht alle Zeit, und wir sind nicht alle Zeit, Gott bei dir. Halleluja, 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 unser Gott. Halleluja, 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 unser Gott. So mijn thema vandaag jankert me te reden van technology. Technology heeft met dat te doen met cellphones en computers en laptops en we hebben iPads en we hebben zoveel verschillende dingen in onze wereld vandaag wat onze grootvraag goed wisten. Ik geloof niet dat mijn groospapa jemals een dat gezien heeft, maar zijn really een computer of een cellphone en zijn een fout gehad. Maar vandaag dat is die zo rief, jeder jonge mensen aan alle phones, al een computer of een laptop of een iPad hebben ze door. En veel dingen passeren daarbij op die dingen. Ja, vandaag is alles zo connected met de wereld. Die dingen gaan rond, die kost eerst voor een netpunch en wifi en dan hast u eerst wat kost u nan gaan. En weet je, ik geloof, we zijn manchmal bij dem Punkt, wie weten ons te goed met. Dat is een trouble met ons. Ja, we gleichen het alle te gaan, maar werkelijk te met verstaan. Es war ein ganz anderes Ding. Und weet je, ik wil vandaag nog met reden van de Gefahr, wat ik erbij zijn daar. Wo leicht dat erstens in dat dingen neemt te gaan, wanneer jonge mensen, even wie groot, en ik zo, wanneer geen opzag in deze dingen bij is. En de verzoeking is zo sterk te zijn, in slechte dingen neemt te gaan, steeds in goede dingen neemt. En weet je, internet heeft veel goede dingen aan. Daar krijg je deze klassen wat hier passiert, de geschichten wat je hier dan, het al aan YouTube te harken. Er zijn veel goede dingen aan, maar weet je wat, het krakselig en andere dingen ook neemt te gaan. En weet je, ik zie überrascht, maar ik kan denken dat wat een antwoord, wat mensen naar de phones ben hebben. Dat is manchmal niet te geloven wat alle ben is. En waarom een hem twee heeft, of papa's niet trouw zijn, mama's niet trouw zijn, weet je, dat heeft u ook te veel. En dat heeft te doen, we zijn hem terug ben. En wat je neemt terug, ja, wie gaat really zijn? We hebben die dingen daar, we hebben de bereidschap daar, maar dat ding wat doen, de slechte dingen, maar de goede dingen, mal, werkelijk mal in Gottes Reich schaffen en te kämpfen, dat is manchmal, dat is de stad, wo we wel gaan, because veelmaal is ons de zin veel te schoot. So ja, ik wil een paar beelden aanvangen met jullie top van, ja, blijf je danken, ja. En ik wil alle in die thema's aangaan van internet met alle van deel, heb ik te doen met cellphones. Maar we worden zo ons gedankenleven aanschwingen dat. Weet je, het fout is een goede ding. We kunnen allerlei texting gaan, we kunnen mensen reden, WhatsApp schicken. Dat zijn alles good things. Maar weet je wat aan, wat voor zo misbruikt is een titel, voor zoveel slechte dingen die aankomen, hoeveel mensen door zich handgeven te is manchmal te ontstonden. Zo hier heb ik een paar beelden. En deze ziet hier. Lekker ziet dat voor jullie, daar heb ik een soldaat, waarom moet het dat zijn? Die heeft geen krijgsgereedschap aan, dat is gelijk gereed voor hem terug. Weet je wat, die neemt er plus gelijk altijd. En hier heeft het mij wel de gedanken, nou wat heeft je nou helemaal wat nu geschaft? Waarom wordt het dan niet nu weer kansen staat? Wel, kijk maar, de tijd wat bij groospapa en onze papa is, dat is voorbij. Dat is dus ganz onderweld, valt zich mij wel zo van deze dag, hoe we bij een leven doen. Dat is ganz dat wat. Ik wil niet te zeggen, mijn kleine groot zijn, dat is 9 jaar oud, ik weet meer van mijn iPhone aan mijn zak.
Die fängt de games boven, waar ik niet wil wisten, boven weer. Wenn ik bruk de kooi voor zijn staat. Mis best weg, je phone kan, allemaal WhatsApp. Mis het alle goud. Maar de jonge mensen, die zijn die zo diep ben. En weet je, kartswaardig mal aan, had ik niet moest wisten. Because een andere screen op die phone hand, dat heeft twee sterkte. Dat is dan wat die brokken is, en ander is de nap. Dat andere mensen, wanneer die phone nou zijn, dan die vindt die dingen gelijk. Ik wens het niet. En vandaag zijn we in de politie aangekomen. Die dingen heeft politie houden, we willen die dingen niet even deel brengen. Veelmaal is de angst, wat worden mensen denken van mij. En weet je, ik kijk lang in de Bibel rond. Ik zag me een vars wat nog met je hand dienen deed. Krijg van politie. Ja, en ik vond in het Oude Testament eigenlijk, waar je met deel met je. Maar politie, meine ik, wo we dat in mijn hart ben houden, we laten dat niet uit. We worden het niet zijn. Because ons niet schoon, de dingen wat we gedaan hebben. En kijk mal, en waar is het? Er is geen politie. Weet je wat? Ik wil ook een klein beetje van reden, maar aan jullie computers, want je geloven, dat wanneer je een bijspel in een slechte websites aangegaan en je een delete opgedrukt, dat is niet weg. Je kan je computers verbranden en meer aansmieten. Al je information, dat gaan ze in een office in de States, in een van de hoogste offices, daar ben op computer, die weten krak wat je gecheckt hebt, ieder moment in je leven. Dat is nog niet wat weg. En weet je wat, nog veel meer, we gaan ziemlich ervoor. Waar willen we door dingen versterken? En daar zijn we schuldig voor. Krijg die dingen wat we doen met onze gedanken, met onze vieren. En weet je wat, veel in de WhatsApps gaan de dingen, maar hoeveel mogelijk gewoon deze dingen even deel. Schwinsche beelden worden op een doeltje geschakt. Dat kost hem gouden dan. Maar veel meer, weet je wat ik denk is dit? We zijn manchmal goed gereid voor hem terecht, we willen hem niet opnemen. We zijn manchmal, wie kan te weinig. Maar weet je wat, we worden een grondstoon. Want we willen klarheid aan ons leven over deze dingen. Die andere soldaat aan de andere zijde, de rechter zijde, hij heeft een beetje gebeeld, hij is rijdt voor hem terecht. Hij laat zich in deze dingen aan. Hij studeert mal die dingen. Wat is er hingen? Waar kan ik dat verbeteren? Weet je wat, kijk mal, beste moet wie ouderen kan niet meer verbeteren. Dat is er. Je kan die films voetnemen, en eenmaal van thuis zijn, ja, niet de ene films, dat wordt niet meer, we kan gewoon niet zijn meer. Dat is veel wichtiger om leren dat je wassen hand voor de goede dingen te doen en de slechte dingen. Because de wereld heeft nog te bijten deze tijd. En weet je wat ouderen ik mooi kan doen? Wenig tijd nemen van zijn dingen, de wereld heeft rekelijk nog, even moedig dingen, die de tijd opvallen. En dat is verken, waar dan de heimste stad zijn te zijn. So, met de gedanken hier, we hebben twee soldaten hier, aan de ene zijde hebben we een, die is niet rijdt voor hem terecht, de nächste is rijdt voor hem terecht. En hier hebben we deze gedanken, dat we zijn om jesselijke krijg ben. Kijk mal, God heeft ons wondervol gemerkt. Ik wil niet in dem tijd aan aangaan. God heeft ons wondervol gemerkt. Ons scherper die heeft, we kunnen heren, we kunnen rekken, we kunnen zijn, we kunnen schmaken, feilen. Al zo'n soort dingen kunnen we. En weet je wat, we broeken die ook, wanneer we in deze technologie aangaan. Technologie, dan red ik van computers en phones en zo wieder. En dat zijn die dingen wat in ons verstand ben zijn. Weet je wat ik moet aanhouden? Als een mens heeft pornografie gecheckt, dat zijn schwinsche beelden, video's en zo wieder, dat verjaarst u gleich. Dat is dan aangebrand. Dat vergeten dat goeie. Weet je wat, we verzekeren zo. Ja, en de meeste mensen dat, de meeste heeft den honger dan nog. En weet je wat, dat schaft hier. Ik had het met alle mensen verstand, maar het is ook om hart ben. Because jij zei van hart, dat is waar alles uitkomt dat. En dat is de waarheid. Want mijn hart nog zeker dat naar de slechte dingen, die wordt ook vinden. En weet je wat, ik zei morgen ganz kort, ik zei, weet je, wanneer du best op een pornography website opgekomen, dat is geen accident, en je hebt het niet. Du best daar vliet boven en du kijkt er nog. Dat wordt die niet gelijk voor je zegt komen. En mensen die zeker wat die wel gaan zien leven. En wat nog zichtig is, dat wordt even deel komen. En dat is echt plus in onze wereld vandaag, weet je. Dat is al lang zoals dit raamje was. Vandaag hebben we het plus met lichter met deze dingen. De ene tijd hadden ze beelden, magazines en zo wieder. Vandaag hebben we al het even nog, dat is alle door. Weet je, een vers ving ik hier. Funk existeert, dat zegt Jezus dit. Kijk mal, ik vond hem in Ezekiel 8 vers 12. Ik had hem ook op Hochdeutsch doen, ik kon niet een Plattdeutsch krijgen. Maar ik word een van Engels naar Plattdeutsch, oké? Dus ik hem vers hier ving doen. Ik leid het dan ook maar, ik leid hem verzekeren worden nog zijn. Dan zegt je God te Ezekiel, hij zegt, mensenzoon, hij zegt, kost u zijn wat de ouders van het huis Israël doen im Diesteren.
Jeder Mann in seine Stube mit seiner Aufgabe, wenn sie sagen, der Herr, der sitzt uns gut, der Herr hat uns verloren ans Land. Und hier fange ich das Vers, was mir sehr treffen dein. Hier sagt es, hier sind Menschen, die sitzen im Pleitschet und die tun Dinge, was Gott nicht gefällt. Die haben Aufgabe, die du bist. Und weet je, want dat als kraak wat we ook doen, want we in zo'n stad dingen nem gaan doen. We geloven eigenlijk, God zit het goed. Dat is je bloos bij ons. We hebben je de dag toe. China maakt deze dingen. God dat. En weet je wat, in de wereld is vandaag zo, dat met de computers alles op te connecten, dat is gewoon maar een pleetje ding. Er is weer zitten, de mens weet wat du das im Geheim. Krijgt ze dus God. Want is het zeer wichtig dat mensen dat niet aanwoorden. En we denken, Gott hat een dag maar ik Rechenschaft voor al deze dingen geven wat ik doe. Kijk maar, dit vers hier, wat ik je zei, Moiken, dat hij zegt, wat ze doen im Diesteren, jeder mens in zijn stof, ja, dat is pleitsch. En weet je wat, veel meer, wanneer een goede ding is, dan heb ik geen angst dat jeder mens kan even mijn schuld tikken. Ik denk manchmal aan jonge mensen, voor jullie hier. Als je dat gaat, want je in je phone zijn, en je checken door, en mama komt eraan, die maken dat niet, en mama datzelfde ding zegt, wat du dat checken is die dat goed? Wanneer niet, dan als vrouw, wat check ik hier? Waarom kan mama dat niet zijn? Maar van deze dag, weet je wat? Nou, mensen hebben beelden op een doel geschickt. Besonders jonge mensen, wat dan aan, die schicken beelden op een doel, dat zijn gewoon goede beelden. Dat zijn beelden van een kerkpastoor, die schicken op een doel, hier een, maar die schicken die nog wieder. En zo verspreidt zich dat. Weet je wat, vandaar hebben we de mogelijkheid. Je zegt maar, wie wordt de mogelijkheid door? Maar vandaar is de mogelijkheid door. Weet je, de computer waarschuwt, zo staat, dat is gewoon de zin wat ik hier wil reden. Ik meen dat gewoon zo staat, wat ik meen is, we hebben maar klaar denken daarna, als je vast een schwab hebt voor dingen wat ik zijn doe. Dingen wat ik afschikken doe, dingen wat ik creëren doe. Kijk maar, ik lees maar zo staat dat Billy Graham, dat is een prediker, en die zal je sterven leuk in de States. En hij had mal een grote conference gehad. Hij had al de dijnen van de staatsramen van de wereld komen toe. Wie een stad in de stad. Ik geloof weer Denver, Colorado. En als hij rein alle door weer. Weet je, dan leiden al, jeder prediker had zijn ene stoof. Die spazierden door en dan gingen ze slopen. En de nächste dag, s'morgens, dat Billy Graham zijn manager, de man wat het al aan deed, hij gaat erop en hij vraagt dus man wat het motelraad. Hij zei, mij aankert de records te gaan van onze predikers, wat is zo overst gecheckt hebben. En die man had ik verschrokken. Even 50% hadden pornografie gecheckt. Dat is weer een dijna. Wat toepje komt weer. Kan je zijn? Dat is gewoon plus de, wat een begodsleven net. Die gaan mensen wat niet van God gaan doen. Dit zijn mannen wat van God predigen dan. Die zeggen, we zijn God zijn kinderen. En dat je diep. Wat is een mens wat zo weet gekomen? Maar veelmaal is de gelegenheid door. Wat aangeboden, niet zo? Ik wil je maar voordat moet spreken. Ik wil bloos de jonge mensen reden. Maar hier voordat, wat check je? Wat heb je aan je phone? Weet je, ik heb ook een iPhone. Ik wil zeggen, dat is het eerst. Nee? Maar ik wil je voor zeggen. Mijn vrouw weet krijgt dat paswoord aan. Ik heb dan nog maar span. Bloos dat mijn grootkinderen het niet te houden kregen. Dan hadden ze me wat opgemest about. Maar mijn vrouw kon eerst dag, eerste tijd, mijn phone nemen en dan checken. Ik had een niks pleitschet man. Dat loont ik niet. Er zal niet één ding zijn wat mijn grootkinderen niet kan bechecken van de wereld. Maar van de eerste dag, weet je wat, nou, helemaal nou. Want de vrouw wil het phone zijn dat de man van regen draaien wat aflazen, dan kan het wel de phone zijn. Wat komt dat? Wat hebben we in onze phone span? Wat is te baan, wanneer het alles gezondet weer, dat we hem licht zijn. God zei, hij is licht. Waar we een licht wonen, dat is zijn kind. Wat van wie hem diensten willen blijven? We zijn pleitsch met onze dingen. Kijk maar, ik wil wel zeggen dat ieder mens jammer wat een phone is. Maar er zal niet een denkbaan zijn wat een mens gruwelen dat de nächste wat zijn phone zijn. Ik heb wel angst voor mijn phone. Ik kan eerst vinden, check. Maar wat ik angst had, dan moet ik me vragen, als mijn hart rein, geen God. En van deze dag, weet je wat, van deze dag nog een grote je voor de ben. Dat vond ik wist in het Oude Testament, wie weet in onze wereld is niet een gezonde staat van de maar ik wil niet meer wieder terugvoeten. Hier is het, als de Heer God zegt, die slachtet van mensen, op Engels zei wickedness. Want de mensen weer zo groot op deze aarde, jeder je danken van zijn hart, dat we beslachten. Kijk maar, dat kan niet maar klaar denken zijn,
Weet je, en af je mooi, waar die mensen dan komen dan, wat zij het vertieft als het internet. Die mensen hebben zware tijd en hebben gedanken gaan over de nächste. Alhoewel het Frühmensch, de Monsmensch, de Frühmensch. Maar ik kan niet maar klar rein denken in deze dingen. Ik denk maar zo, dat van de trouble is, waarom ga ik dat dan? Waarom is dat in mijn leven dan ben? Because het heeft me geplauderd je wassen, dat schroef niet, dat janken me allemaal, because het vlees jankert deze dingen. Maar God zegt er geen, weet je wat, en dat is ons woord, helemaal aangereden van, waar de gouden jas en het vlees dat toopt aan ons ben. Even Paulus zegt ervan, wij willen goede dingen doen, maar hij deed niet, en slechte dingen wat hij niet wil, dat deed hij. En ik geloof ons hier ook zo staan. We kampen, we schaffen met mij. Weet je wat, mannen en vrouwen, jonge mensen, weet je wat, veerten, we doen dat alleen kampen. We doen niet opmerken, we dagen niet dingen op, we bekennen niet, we zeggen niet wat ons het gaan dat. En dan heeft het zo'n schwere gevoel erbij, we houden het voor ons. Because de vriend beeldt ons aan, wat wordt de nächste denken van die. Daarom moet ik zeggen, wat God denken van mij. Want ik moet reinkomen met deze dingen. De dingen moet ik mijn leven buiten gaan, niet zo? Wat ik hier vond vandaag, ik studeer dat een beetje, dit laatste werk. En hier zegt dat jede seconde zijn over 8000 mensen checken pornografie. Dat is plus nog steeds. Jede seconde, over 8000 mensen. Nu hoor ik maar hier. Want zoveel mensen met zo'n gedankenram zijn. Wat passiert met de ganze cultuur? We hier het aan. En die mensen zijn toch, ik wil vingers wijzen. We moeten zelfs onszelf brieven, niet zo? Kijk maar hier, over $3000 als je spendt aan pornografie, jede seconde, dat meint ze kijken dort. Hier zeg ik dat je handphones, je cellphones wat je in de hand hebt, 1 uit 5 wordt de brokken down, de zeken van pornografie. 1 uit 5, dat is 20% van mensen aan hun phones wat in pornografie zeken down. Niet dat het door een gepapt komt, de zeken dort. Nu gaan ze wat je zijn, en nu janken dan. Nu heeft hij, ik nou nog eens een vastherken. Kijk maar van Dina hier, predikers. Hier zegt het 1 uit 5 Jugendpastors, dat mijn predikers wat met Jugendschaffen doen. 1 uit 7 leiders in de kerk, pastores, ja. Die brokken pornografie, je weet niet. Dat als mensen krijgen eenmaal de weg, gaan in de websites op en die checken pornografie. En dat zijn die wat de mensen dat verpredigen doen. Kan je verstaan wat hier passiert? Dat slechte neemt even hand in het woord. En kijk maar, weet je wat mijn man zei, zum Abreden wat zijn hier, want die mensen in je westen niet hoe maar schaffen doen. Die had niet hoe maar dat om dat weide, dat hij wil wegwengen, hij had 3 tijden weer not. Die deed het plus, dat is automatisch al. Die heeft geen ander verlangen in zijn leven, als krijgt de pornografie voor die moment, dan moet hij dat aan. En van deze dag, weet je wat, dat is licht dan, wanneer het door is. Kijk maar, 43% van kerkenleiders en jugendpastors, ze gaan met pornografie gekampt. Ik vraag me voor iedere broeder, wat zich heeft dan. Dat het een klaarmerken dat. Weet je, een mens de klaarheid komt, dat wat ik gemerkt heb als dit, en de zin die heeft te God, ik dat het ganz klaarmerken, waar de mens aanvangt zich te krijgen als het steekt, waar hij heeft een God dat die geeft, hoe hij dat een ander mens dat moet metdelen. Dus de zich ben. Wanneer ik dat moet openbaren, een persoon, waarmee ik gewoon wat ik met kampen doe, mij zeggen, die mens heeft zich in zijn leven. Maar de plus als zin bekend, dat is recht bij God, maar dan weet plus ik in God dat. En zoveel lichter passiert het, wanneer ik dat metdelen doe. Met hem niks, en ik leef mannen zo'n tegen vrouwen, en vielleicht een brood aan, maar dat moet veel niet. Maar dan als de zich door, dat we kunnen staan blijven. Maar niet wanneer ik dat plus helemaal plus voor mij behouden doe. Kijk maar de nächste punt, zei 64% van christelijke mannen, 15% van christelijke vrouwen zijn die kijken pornografie op wenigste eenmaal de maand. Kijk, nu hebben we hier gewoon rechten. Dan hebben we niet gewoon aangaan, dat we wel die mensen nu rechten zijn, dat als geen christ is en dat is gewoon onze opgave. Dat is gewoon onze arbeid. De vrouw is manchmal, wat drift een mens? Wat is hij? Wat denkt hij? Dat dit goedelijke is van dat vrij blijven. Wat is in zijn leven ben? Manchmal veel plus moet motor spreken, om een beetje klaarheid te maken in deze dingen. Wat het dat in families. Kunnen ze dit gedanken, niet zo? Next is hier, kijk maar, 27% van de jonge mensen, they receive sex. So dat meint, kijk maar, nu ik spreek van bilderschekken. Zij aanzienlijke bilderschekken op een doel met vieren en zo'n soort dingen. Dit is 27% van jonge mensen doen dat. En dat zijn de oprechten. Ik geloof dat zo veel hek als dat. Maar dit is een, joh, dat stemt. Wie doen ze dit? Kijk naar een steed.
15% checken nu. 57% van jonge mensen, die zieken pornografie uit, eens eenmaal de maand. Dat is onze bijstand, ja. 51% van studenten, jongens, 32% van Elias, die doen pornografie kijken ver ze 12 jaar worden. Kijk maar niet. Maar en was de jonge mensen allemaal jonger en jonger. Weet je, wanneer een phone gaan, dat is veel leichter. Die gaan wat je zijn of wat je heert. En de jongens, die gingen gewoon weer, zeer leicht na. De jongste waar ik van weten, wie 9 jaar is, de aanvang. En die had een phone gekregen. En die wist ik dat niet. En wanneer je aanvangt zo jong te gaan te gaan, nu check maar hier dat. Wat ik nog mooi kan dat, wanneer een jonge mens toen aan je, die heeft van jong aan als vriendje gedanken. Wat dat in die eigen aankomt. Ik wil de jongens maar dit vertellen. Ja, we zijn nog niet bevrijd. Maar je wil niet bevrijen. Wel die zinnen mij al bevrijen, wat als zij vriendje reed heeft, vriendje gedanken, vriendje het leven heeft. Wat een pornografie ben is. De mialis. Wel die zinnen jonge man bevrijen, wat een pornografie zijn gedanken heeft en je vriend met al deze dingen. Wat van hem heeft dan? Hoe is God in de mens door? Weet je wat, dat zeg ik Gott niet te was, maar wie dan om te zien schuiven, aan zijn vleeselijke last uit te vallen. De tweede laatste zeg ik hier, dat is veel meer mannen als 12 jaar oud zijn. Laatste zeg je, 71% van jonge mensen doen dat versterken van de ouderen. So, en ik leid manchmal dat is meelig van ouderen kan helemaal niet zoveel van de computers ben. Dat is zo, dat weet je wat, dat dreigt een beetje op, wanneer jonge mensen zijn, wo ze gaan mal aangevangen met een vriendje leven te gaan. Ze gaan papa's in de beker gevangen, wat hij aan 4 jaar gehad. Ze gaan mal papa's in de stoof nooit snappen en de beker gevangen met zo'n dingen. En door heeft hij gedanken. Dan je plant het zo, die gaan vruchtje eruit. En dan laten ze naar functie krijgen. En dan ja, dat weet dat is het. Kijk, maar dat is veel te short, zo'n dingen. Ik zie niks veel aan de functie alle waschmien. Maar ik zeg, vader, je zult brokken. Dat wat hij zegt. Kijk maar hier, jij dat plietje zinnen te gaan. Ik kan hier een paar versen opgetekend. Ik wil met je een beetje een vrouw stellen. Ik heb die dingen plietje houden en volaan. Jij dat? Wel, manche mensen leef ik jong. Ja, wie kennen ons doen, dat besmeren, zijn esselijke staat. Maar voor God jij dat niet. Maar kijk maar hier van plietje zinnen. Psalm 90, vers 8 zegt es dit. Kijk maar hier zegt dat hij heeft onze misdaad fertig. Onze zinnen im Geheim, wat we haben, das ist in der Lichtbahn, in der die Gegenwart. Ja. Kijk, wo Jesus ist, du hast Licht, du hast es, du dacht het alle ruit. So, wat ik hier uitneem, da, is dat we God is geen plietje zin. Dat weet God rein alle. En weet je wat God is, wat voor staat over dat? Die heeft een lijf van ons, die heeft werkelijk een lijf van ons. Hij wil hebben, we zullen het betalen, hij verjaft ons en we kunnen vrij leven. De nächste, då hier sagt het in Ecclesiastes, ik leer als prediger, in Psalm 12, vers 14. Hij zegt, in God wordt jeder werk in je rechten brengt, jeder ding wat versterken is, goud oder slag, wat God even deel brengt. De entscheidung wat we hebben is dit, ik kan het nu doen. Ik kan het nu voor God brengen en vergebung krijgen. Dat God mij vrij maakt, dat ik kan rein zijn voor hem. En wanneer ik dat versterken doe, en ik ga bij de rechtsdag zo staat en ik sterfde ben, dan zie ik er schuldig voor. En dat wordt even deel komen door. Ik kijk allemaal naar de dag, want Jezus wordt terugkomen. Zo, dat die dingen die worden even deel komen. Want dingen van deze dag worden even deel gebracht van ons leven. Wat met ons gruwel. Ik kan maar even hier daar. Zijn er dingen, er is wat in mijn leven wat God niet gefällt. Zal het even deel komen. Zie ik en open het, moet zijn dus een glas. Ja? Dat iedereen kan mij zijn met wie ik zie. Because God zit mij zo snel. En dan heb ik mij dit gedaan. Heb ik dingen gedaan, wat ik in mijn leven gedaan heb, wat mij later kan botheren, moet zijn te arbeid gedaan. Kijk maar, dan heb ik mij een man gelaten. Kijk maar, een mens in dat vriendje leven bijna is, moet zijn pornografie en beelden en video's. Die komt de zon zo weten aan en die heeft vielleicht dingen gedaan. Wat wordt bij de arbeid? Wanneer wil we een arbeid gedaan? Wat passiert dan? Wat wordt er dan komen? Ja? Weet je wat, een mens kan in leven hebben voor 30, 40, 50 jaar. Dat is een zeer fijn het leven. Maar weet je wat, op er plus eenmaal denkt passeren, dan is rein alles daar. Wist je dat? En dat komt ons allemaal hingen rond. Die 30 jaar goud gedaan, dat is alle goed. Maar dat één ding wat ik nu gedaan heb, dat komt me allemaal terug. Kijk maar, wie moeten oppassen wat onze eeuwen nog checken dan. Wat ik reden daar, wat ik zeggen daar over de nächste. Kijk, al die dingen komt op, zo staat. Wat gaan we nu doen?
met ons daar. De rood erst niet, bis onze phones nu weg en geen computers meer hebben. No, dat is goed te zeggen. Dat raakt brokken. Okay? En een van de dingen wat ik mij de jonge mensen zei, wanneer ik in het centrum met een schoven doe, ik zei, kijk maar, mij zijn is het probleem dat zij mank, dat die een goedje rein het gedankenleven hebben. En kijk maar, een van de dingen zei ik zo steeds, kijk, wanneer du maar een computer hebben, dan doe die computer middel in die huis, waar die woont, dat is een middel in het huis hebben, waar die never pleitserieën heeft. Dat meint dat ergens een tijd mama, de papa, de bruid en zussen gaan er voorbij. De leichte is die je voor, te mijn dingen aangaan. En die ouderen, ik wil je in mijn ding moeten spreken, op geen weg, jullie dingen, laten een computer, of een iPad, of een soort ding, een erg sloopschroef hebben, wat internet heeft. Laat dat niet. Dat is een, dat wat je janken, kijk naar wat je wil. Weet je wat, die worden dingen vinden. Die worden niet shit. Op Engels naam zich surfing the web. Wie dan de non-punch en ergens waar we dan geïnteresseerd en zo zijn we de band, daar gewoon stunden einfach nemen. Maar wat kan er niet uitkomen met dat dingen? Kijk maar, wanneer een computer hebben, dat we een middel in huis hebben. Middel steeds waar je niets versterken hebt. Jeder mens kan checken wat je erboven hebt. Dat helpt ons. Weet je wel, wie moeten dingen voor... Ik zou niet schaffen voor dingen. Ik zou, als het klaar is, we met een soort dingen werkelijk arbeiden. Kijk maar, ik weet, ik zei dat mij allemaal zo steeds, er zijn allemaal fouten van onze zin. We kunnen de zin wählen, maar niet de fouten daarop. En dat heb ik al vaak gezien. Kijk maar, deze zin kan ik niet wählen te doen, maar wat er nooit komt, hing er rondkomt, daar heb ik geen controle over. Die dingen worden me waar het twee aankomt. Vielleicht heb ik deze eer, ik maak maar een eeuwigheid, niet zo? Kijk maar, besonders dit vers hier, Psalm 19, vers 14, hier zegt, laat de Wierde van mijn muil en de gedanken van mijn hart aangenomen zijn bij die, o Heer, mijn God en mijn Erlöser. Kijk maar, twee dingen naant hij hier op. Hij zegt, laat de Wierde van mijn muil. Ons WhatsApps wat we op een doel checken doen. Zijn dat gezonde? Dat ik gouden opburen reden hebben. Maar hij heeft mij veel dingen na en ik wens ik kan het terugholen. Dus ik kan zeggen, weet je wat, alles wat we een phone, een computer doen, wat met internet te doen heeft, dat is niet pleitsch. Kijk maar, de delete-button aan je computer, dat maakt niets weg. Dat is dan helemaal. En dan zijn wel van de governments kunnen dat even deelslapen. Je Facebook-account, zijn dat dingen. Die weten dat alle. Dat is niet wat pleitschen. En besonders bij God, ons allemaal hier God. Dat is niet pleitschen. Maar weet je wat, we wel doen, want we aan het vlees nog gewoon doen, we doen niks van de dingen even deel brengen. Zo zijn twee dingen wat hij zegt hier. De Wierde van mijn muil en de gedanken van mijn hart. Dat die mochten aangenomen zijn bij God. Ons hart wat reden, dingen doen, wat er val van is. Dat is geen pleitschen ding. De woord van de dingen doen. En veel meer, weet je wat, je hebt een aardige dingen nou. Ik wens je het niet, maar weet je wat, de fondsen staat, heeft het bis dollar met boos gegaan. Roma 13, 14, hij zegt, dat je de Heer Jezus Christus aantrekken. Ja? Weet je wat, mijn emmer dollar, zoals Jezus deed. Jezus had geen cellfoon, dat weet ik wel. Maar zoals Jezus deed met je danken, werken wat hij deed. We zullen emmer dollar Jezus engelen. En kijk maar het laatste zegt, en maak niet ruim voor het vlees. Ja? Provision for the flesh, meint hij. Kijk maar, en dan nog niet lasten doen. Kijk maar, hier wil ik zo dit zijn. Krijg maar aan onze phones, of internet, wat allemaal we hebben. Kijk maar, waarom wil ik met dat ding spelen? Ja? Kijk maar, ik wil hier een bijspel geven wat ik hier brokken doe. Ja? Kijk, hier heb je, deze dan, hier is een foto en dan, ik lees mal een stuk van een, hij zei, dat hij had in Peru. En wanneer je nog mal op YouTube zijn, dat is de gevaarlijkste weg op de wereld. Peru heeft zo'n stad. En weet je, dat man veel trok voor zijn vraag vuren. En daar is die boy door, dat zijn dat het geweldig gevaarlijk, er zijn steden, dat is 1000 schoen naar hek en over 1000 schoen af. Bis een zeer smalle steden. Die kunnen really niet twee trucks zich voorbij treffen. Das man jankt mal Arbeiter anzunehmen, weet je, en hij jaft zich uit en er komen haan, 3 mannen zetten daar in zijn verlijf en hij neemt einem na en hij vertelt hem dat. Hij zegt, kijk maar, mijn Arbeiter zijn gevaarlijk. Die boys zijn zo sterk, de wegen zijn zo, dat is weinig ruim. Hij zegt, wat ik van die wil weten is, wat dicht bij de kant du was die tevoren hier. Hier is het sterk. Oh, zegt einer, wel, ik heb al zoveel jaren gevoerd en ik wil me gauw 2 meter. Dat wil ik mee. Dan zegt de Wirt, ik wil die film met mij aan die veld. Nächste komt naar. Vraagt hem zelfs je denken. Hij zegt, hoe hoog het is en zo weer, hoe smal. Hij zegt, nu wil ik van die weten, wel dicht bij de kant, wijst u mijn truck tevoren. Dat wil ik weten van die.
Hij zegt, nou, ik zie al zoveel jaren in terug voor je waard. Ik wil mijn goud bijna aan mij doen. Oké, zegt hij? Ik kan nog een door, ik word die phone aan die in arbeid wat zijn. De derde komt aan, vertelt hem zelfs ding waar. Hij zegt, wat dichtbij, dat ik kon, was je met mijn truck voor. Hoe zegt hij, ik blijf zo wiet waar ik ze kon van de kant. Hoe zegt hij, die wil ik te arbeiden. Dit wordt schof. Waarom proef je dingen af? Hefstaan, je zei wel met wieder, dit phone baart mij niet. Weet je, van nationaal is een gevaarlijk ding met de dingen. Weet je wat we gaan als mensen, ik geloof, we zijn zelfs groot, dat wordt schaffen, we proeven zo wiet naar de kant als meelig. Verzeker wie rof te verrutschen? Dat valt zich manchmal zo. Wanneer ik al goud ben, dan weet ik, dan nog te doen, wat doe je dan? Weet je wat, we zaten dan zelfs in je voornaam. 2 Timotheus 2:21. Ik hier je wil. So ik ga maar met mijn Bibelvers hier in plaats wees, jo. Ik geloof maar ik een Bibelgrund haben dafür, niet zo. Maar de laatste entscheidung, dat is up to you. Dat is up to me. Wat ik maar dat doe. Met mijn phone schaffen, computer en zo verder. Dan moet ik een entscheidung aanmelden. Tussen mij en God, val ik mij vrij in deze dingen, de dingen wat ik doe. 2 Timotheus 2:21-23 zegt, hij zegt, doordat ik van eerste zich wat reinigen van deze dingen, zo die vers verder. Hij wordt dus een gefeest zijn van ihr, reingemerkt en bruikbaar voor de meester, reingemerkt voor jeder goede werk. Kijk maar hier. Maar dat is vanuit mijn gedanken leven reinhouden. Wat de nächste zegt hij? Hij zegt, is dit vers 22, hij zegt, nu rand weg, vlieg op mij, rand u mal voort van dat ding. Waarom werden we er nog handchecken? Waarom laat ik me niet danken aan? Hij zei, Paulus zegt to Timotheus, rand u weg van de jonge mensen die lasten zijn, en door gerechtigheid hingen rondtrachten. Geloven, lief, vrede, al deze dingen, die weer roept aan de naam van een Herrn van een rein hart. Kijk maar hier wat hij zei, een rein hart. Behalve ons hart dan rein. Kijk maar, hier moet we mal entscheidung maken. Als mijn phone zum gouden, maar als het zum slechten. De computer wat ik heb, dat wat ik checken doe, zum abbieren, en redt mij dat eraf in mijn geestelijk leven. Dat moet ik mij mal zelfs brieven. Als mijn hart reich met God. Er zijn deze dingen al zoveel in ons leven bij, dat we gleich maar aan deze dingen denken doen. Die kan een computer opgaan en er zijn allemaal groepen mensen wat ook komen dan. Wat immer die interesse is, dan kan je gaan, die kan met die mensen spazieren, met handtypen of vielleicht ook vertalen en zo wieder. En als angeworden is, is sehr gefährlich, steht man dan. Ja? Wat er passiert net, we merken ons wat op, en onze gedanken op, dat ergens weer kunnen aan. Want op internet, du weet niemand niet wer die mens is. Die kunnen ergens een beeld aanwaken, du weet niet wer dat is. So nu als iemand passiert, dat jonge mensen zijn voet gekomen. Die hebben een goede vriend, zijn ze hem ja, door en door. We willen ze eenmaal treffen, en weet je wat, dat we een monsmens. En die bracht hem ja alles aan. Dat zijn chatrooms. Dan zijn je verder steden, ik wil zeggen, niet meer aan die dingen aangaan. Dat kan weg. Weg van blijven. Maar weet je wat, mensen geloven, wij willen reden, wij willen hem laten leren. En dat heeft meest allemaal lust te werden en een slechte ding. Ja? Maar we gleichen wat te doen. Ja? En als mij manchmal de vrouw, waarom gaan jonge mensen zoveel ruim, zoveel tijd in ihr leven, niet zo? Dat denk ik al manchmal. Ja? Zo hier gaan de laatste wat ik hier nog met je toek. Kijk maar, dit is ook in mijn gebed, en dat is waarom ik dat hier met je wel metteilen. Ja? Wie is dit allemaal een wichtige gedanken hier, zo staat. Kijk maar hier, Psalm 139, vers 23, 24, en dit is de man Gottes, dat weer David, dat God had gevallen aan David, zoals die denken dat, schaffen dat, niet zo. God zegt, dat is een man, dat mijn hart nog. En dan ga ik manchmal zeggen, nu je traagt wat, dat David, dat God zijn gevallen had in die man. Wel, kijk maar, today David had niet cellphones en computers, so ik dacht het niet in wat zijn. Maar ik aanhoor als David zijn hart via nu God. Okay? Alle dingen weer nu, van eerst naar zijn het daar, maar als wat naar God gewangen is, weet je wat, die andere dingen, die worden er steeds ving, maar het is niet zoals hoe God is. Kijk maar hier, hij zegt dit, Psalm 139, vers 23 en 24, hij zegt, erforsche mich, o God, ja, dan moet je maar bebrieven, o God, en ken mijn hart. Kijk maar, hoe is mijn hart? Is God het eerste, dat is dat mijn, laat maar zeggen, computers, mijn phone, mijn internet, is dat, heb je gekomen als God in mijn leven? Weet je wat ik nog een vrouw had van mezelf, ik dacht, dat is dit.
Ich sage, wenn Menschen würden so hingeran sein, nach Gott und sein Wort, das sind mit Phones und Internet und alles dort wir, da würden andere Leben sein. Weet je wat, voor dat phone, al die dingen hebben leichtheid, dat is door. Maar hoeveel tijd je in God na? God aanbidden, God loven en prijzen. Hoe is dat gebleven? Er zijn allemaal maar dingen wat ons wegwenkt van een woord God, niet zo? Er zijn allemaal dingen wat tijd aanvallen. Nou, kijk, we hebben apostelen voor onze tijd gaan jet. En kijk, wat David zegt hier is dit, erforsche mich, oh God, en kan mijn hart vroeg mij, zegt hij. En kan mijn gedanken wat manchmal zo uithuig zijn. Eigenlijk dat ik merk zorgen over dingen. En weet je wat mij wichtig is? David zegt, God, dat doe mij brieven, zijn wo ik stond daar. En kijk, maar hier is het ding, wanneer we beden dan, God vragen, heeft dit ding überhaupt genomen mijn leven? Zie ik te veel aan mijn phone? Zie ik te veel aan internet? Of wanneer ik voor mijn uren leid daar? En God, wat mij dat zijn? Kijk, maar ik geloof niet dat hier is zo zijn, wanneer ik jullie wordt vragen, je ziet te veel beden, dan wordt hier weer zeggen, nee. Maar we würden sagen, no, te weinig. Ons fehlt mir. Hab wat Bibel lesen. Hab ich tijd voor dat. Oder das erste Mal ist unsere Hand im Fang gehen, steht mal in Gott sein Wort gehen. Wo haben wir unsere Zeit? Ja? Und wir sind alle verantwortlich. Wo haben wir mit meiner Zeit, nicht so? Und der erste nicht verpflichtet für Gott, das ist einmal verarmt, nicht so? Und David hier, hij betet als der erforscht mich, oh Gott, und kann mein Wort, da mich proben, und weet wo meine Gedanken sind, wat sehr abgerecht sind. Und check mal, ist da ergens ein schlechter Weg in mir ist, ja? Auf Englisch sagt er hurtful. Dat meint erst een weg wat schädlich ist zwischen mir und ihm, dat ich kann das zien sein. Weil David wird das wichtig, dass wenn er wird weich sein von dieser Welt, dass er will bei Gott sein. Und er weiß, dass er muss Gott am Grein merken, die Dinge klar merken, Dinge mit schaffen, nicht so. Und tegen het laatste sagt David hier, und leid mich auf den Weg in der Ewigkeit. Lead me in the everlasting way, den Weg, was Gott reicht mir auf. Kijk maar, wie moeten naar ons God checken, dat hij kan stemmen met God. Ze moeten vooraan. Dat we endlich gestemd zijn met hem, dus hij zijn dan. En al die dingen, ik heb van nou deze dingen opgenomen, maar dat kunnen onze arbeid zijn, wat immer ik heb, mijn geld, wat immer, wel God het eerste kan zijn, en besonders in deze leeuw, ja. Ons veel technology, ja, kijk maar, dit wordt opgetaped, we hebben de microfoons, dat zijn alles, je kan alles in gouden broeken, maar het is zo leeg in slechte dingen nemen. En weet je wat ik gemerkt heb van de arbeid? Dat er zijn zoveel mensen schwierigheden aangekomen, because deze phones nemen overhand in ihr Leben. Ich habe zwischen ein paar Lied even, dat je veel schwierigheden. En ik wens van ons allen, ja, ik heb kracht uit mij, dat ik kan met moordbroeken, goudewaagbroeken, dat mijn gedanken kan voor God aangenomen zijn. Ik wil recht staan voor hem. Zoals het met vieren, met werken, wat ik kijken daar, dat zal alles naar ons hemelse Vader wijzen. Darfst du in der Drehland von Sehnen schauen, denn ich kann nicht zu fingen, wo ich will. Wart nur und Lied von Christus, kann mich dann ein da, das scheine Lebenswut davon ich dann. Ich trink die voll und scheine Lebenswut da, schafft ich sie nicht. Alles sollte Fried, ich trink die voll und schöne Lebensfutter. Oben da vollen scheine Frieden hält. Sehr sagt toll Lebensfutter von dem Wohl wie Gott. Doch merkt mich Freundschaft, ich alle da. Herrlich nur in Segen es hier ab mein Bad. Ich singe Halleluja alle da. Ich trink die von der schöne Lebensfutter. Schafft ich sie nie, meine Seele sollte Fried. Ich trink die von der schöne Lebensfutter. Oben da vollen scheine Frieden her.